Als winnaar van de Vredeman de Vriesprijs 2012 wijst de jury de Michaelschool aan. Bliede gezichten bij de Michaelskwallen. Maar wat wierd het spannend voor Frieske architecten en haar opdrachtjouwers? Het budget naamsbekendheid. En ja, dat genereert weer werk. En nou ja, dat is altijd een goed in deze tijd. Er wienen 59 instuurings, waarvan minder dus 4 roelbleun. Het nieuwe beziekencentrum bij het Woudegemaan op Lemmer, het nieuwe provinciehuis in Ljout, een wenhuis in Oudebeeldziel en de Michaelskwallen in Ljout. En we hebben gekeken naar het totaalpakket van is het mooi ingepast in de omgeving, is het van een bijzondere architectuur, is het bijzonder voor het type opdracht. Want er zijn natuurlijk een school of een woonhuis, dat is natuurlijk een heel ander soort opdracht. Uiteindelijk komt de Michaelskwallen als best uit de bus. De school heeft een beperkt budget, het is moeilijker om daar iets bijzonders van te maken. En Onyx heeft dat naar onze ogen wel gedaan. En ook binnenin is het eigenlijk veel ruimtelijker dan de gemiddelde andere scholen. De prijs is van de Mediopol Lemmer in het Woudegemaal Utrecht, toch deputaire Janne Witske de Vries. De prijs wordt Utrecht on zowel de opdrachtjouwer als de ontwerper. De winnaar krijgt €5.000 en een oorkonde. Merkwaardig is dat het provinciehuis ook nomineerd wie, als het een provinciale prijs is. Nee, dat is net vreemd, want de provincie stemt net mooi in de jury. De provincie is alleen nog, die organiseert het proces. Maar er is een deskundige jury en die gaat erover wat de prijswinnaar wordt. En er zijn wel eens vaker dingen dat de provincie opdrachtjouwer van wie bijvoorbeeld een keer een Bregenwachtershuis, het ik wel eens nomineerd west. Dus dat komt wel vaker voor. Architect Allard Vogelsang van de Michaelskwallen is in elk geval blij dat zijn project woon had. Ja, natuurlijk. Enorm blij. Het is altijd mooi om een prijs te krijgen, waardering te krijgen voor je werk. En ja, is dat te gek. De Vredeman de Vriesprijs wordt zo'n 2000 Utrecht. Die hier als farmjouwersprijs, het oor als architectuurprijs.